De provincie is al 2 jaar dwaande met de culturele haardstad. Pas zo'n kwart wordt Ljouwert daar actiever bij belutsen. Dat komt omdat alleen nog een stad hem kandidaat stellen mij. Dus Friesland als gebied net. We hebben nou vernomen aan de mensen die het beoordelen gaan aast dat is een stad die moet het wel echt menen als hij hem kandideert voor het gebied. En in die fase zitten we daar, dus het wordt een onscherping van wat we natuurlijk al eerder wisten. Ljouwert is tieren enthousiast, maar houdt de hand voor eerst op een knip. We doen het samen met de provincie. Die heeft een aantal budgetten die ze beschikbaar willen stellen. Daarmee kunnen we voorlopig vooruit. We gaan dan de programma's verder maken. En dan zullen we zien, komt er ook geld vanuit het bedrijfsleven, vanuit andere instellingen. En natuurlijk geeft Leeuwarden dan ook de keus. Hebben we geld om ook aan projecten mee te doen of niet? Maar dat hoeft in dit stadium nog niet. Maastricht, Utrecht, Eindhoven en Den Haag binnen de oren plakken die het strijden om Europese culturele haardzetten worden in 2018. Zij binnen al volle verder als in Friesland. Vooral Maastricht en Eindhoven. Hier binnen ik al 10 miljoen beschikbaar steld en is er al plannen die het volle concreter binnen. Het Nijfries Museum wordt aanst in 2013 opleveren. Ja, het is aan de gang met het Harmoniekwartier. Die plannen binnen van de week naar buiten komen. Maar de Wettercampus, maar de Dairy Campus, de Coa Campus zoals ze kennen. Maar University Campus, universitair onderwijs in Ljouwert. Dus er gebeurt een hele soort. En die bestaande ambities, die kist nou prachtig onder die vlaggen van culturele haardstad brengen. In 2013 werd bekend Hokkerstad Europese culturele haardstad 2018 wordt.